je realiseren. En dat jij natuurlijk letter pas hoe de mensen er al uitkwam binnen. Dat is ik, dan heb ik geluk gehad. Want meerdere mensen hebben ernstige verwondingen opgeroepen. Tot en met natuurlijk een overlijdensgeval. Bij de Hoeve in de buurt van Wolvegeer giet deze simmer ook griezelig mis met een lofballon. In de koer van de lofballon zie je het bij de winter uit Sint-Jans geer. Hij rekt het bij de huddelanding uit de tiert, maar komt er naar omstandigheden goed vanaf. Joet zucht de muis waarom op de dij die dit hier alles oorsmaken. Als dat we joggen, dan komen de herinneringen wel weer boven vanzelf. Bijzondere situatie geweest en die me net te vaak maakt. Als ik nou mensen kom, dan zitten ze nog wel van, hoe is het bij die? Het is dan gevolgen van het ongeluk. Hoe is het verwerken? Bij een ongeluk met een luchtballon is juist er een 66-jarige vrouw uit de gemeente Opstelhoorn om het leven kwam. 4 andere mensen rekken verwoenen. Toen we de jongens instapten met elkaar, wie het prachtig was, het kon het beter qua waar. En een mooie warme zomerjong, dus iedereen wie ik in de stemming van, goh, wij treffen het. Het weer windstil, temperatuur weer heeg. De ballon die vaarde iedere keer boven jou, hij kon net echt vooruit komen. En op een gegeven moment is dat volslagen natuurlijk en toen ben we richting Wolvegeer, richting Westerlingwerf vaart met elkaar. Ja. Kun je beschrijven wat het moment wie dat je realiseerde het gaat mis? Ja, wij zijn natuurlijk al als passagiers al hier voorbereid om dat we op een gegeven moment een keer landen zoeken. We dan een keer oefenen met elkaar, want dan moest trollen hurken. Dan moest even die lussen beet houden om je goed beet te houden. En op een gegeven moment zei die piloot van nou, mensen gaan maar in de landingshouding, want wij gaan naast de landen. En op een gegeven moment zeiden we nou, ga maar besteden, want het slag het mij hier net. Weer even uitstellen, maar even een betere plek vinden. Ja, ik zeg het mais onder mij wel behoorlijk wapperje, dat wie natuurlijk, dat er behoorlijk wind stond. Ja, en toen werd in de landingshouding met elkaar om echt te landen. Vanaf dat moment, de echte landing, de groenreisje, heb ik net bewust meemaken, want ik ben direct bewusteloos raken. Ja, de landing is in gang gezet en hij is heel snel welkom, heel gauw op een groen kwam, had een paar keer stuiteren, is trotsleept en kwam toen te lezen en daar houdt het op. En dan denk je eerst van, waar ben ik hier? Moet je even realiseren, weet je dan in welk scenario je terug kwam binnen. En toen hebben ze mij even onderzocht en het voelt bij mij wel mooi, het bewustzijn wie we waren en waarom. Ja. Jo zei ze, ik heb geluk gehad. Waarom? Ik ben de oude dagen nog wel even voor alle controles naar het ziekenhuis geweest. Mijn huisarts vond dat verstandig. Maar ja, als je dan je realiseren en dat jij natuurlijk letter pas hoe de mensen er al uitkwam binnen, dat is ik, dan heb ik geluk gehad. Want meerdere mensen hebben ernstige verwondingen opgeroepen. Tot en met natuurlijk een overlijdensgeval. Dat is helemaal triest. Maar ja, de impact voor een product is vergeleken met mij intensiever geweest dan in mijn geval. Wat had je nou het meeste rekken? Iedereen die een rol spelen heeft in de hulpverlening. Daar heb ik begrepen, trek je in ambulances bijvoorbeeld. Ja, uit allerlei windstreken, maar die kwam uit Drenthe zelfs. Hè. En dan merk je dat iedereen heel erg betrokken is bij wat er gebeurd is. Wat zou je het in Harensee willen? Dat je mensen die je helpen hebben? Nou, ten eerste natuurlijk dank en grote waardering voor het werk wat men leveren heeft. Pas op dat moment heeft de indruk van, jongens, wat wordt er dan wat regelen, wat komt er dan in de mumvertiert op gang om iedereen te helpen. En dat vind ik toch wel heel geweldig, wat die mensen al die dingen hebben. Ja.